Take a look at some terrifying video here. It shows a shootout at a gas station. You can see a man walking out of the store. Another man with a gun in his waistband is following him. Then the man goes to his car and pulls out an AK-style pistol. Moments later, both start firing shots at one another. You can see the bullets hitting the windshield. It's incredible. The suspect runs off as the driver continues firing at him. Ja, what's up? Als ik kan nog gaan terugspin. Als je kan er niet vanaf op 16. Als ik kan je gevangen op je roeilig. Gooi je kan schieten in zijn wit in die big seat. Wat ze kom je naartoe als het zes gaat. Kan je stoppen zijn wit, ik is easy. Kan je stoppen zijn wit, ik is spannen op ik. Als ik grip in, dan doe ik het echt. Jelle zag kak als ik terugspin. En de Hilux valt je aan, kom je naartoe als het Zes gaat schieten dat pixie. Als je van zes valt je aan, kom je naartoe als het zes gaat. Ik heb het kan. Ik zie dood. Als ik kom je naartoe, ik het net. Bellen met broezen. Het is afzak, ik heb die broezen. En die landen, ik heb het broezen. Het zal daarna, ik heb mijn mensen. Van het land is als ik een spak en naartoe, ik ben fucking way. Ik kom je niet, ga het aan kaatsen. Je hebt mijn system, ik ben in mijn shop. Ik denk je gaat het met dubbelklats. Want ze kom je naartoe, ik het hard. Kan me niet stoppen, die lijkt die is hastig. Want ze kom je naartoe, ik het zes gaat. Ik zeg goud, ik span in jouw patten. Als ik aan stop, in afro. En dan wat je kan hoe dit klikken. Je moet ook van de haal en dan zei je als je nu niet zo vaak het team en dan spuit het zijn vertikkers just in hoe je kan komen. Ja, als ik kan nog gaan terugspin. Als je kan er niet vanaf op 16. Als ik kan je gevangen op je roeilig. Gooi je kan schieten in zijn wit in die big seat. Want ze kom je naartoe als het zes gaat. Kan je stoppen in zijn wit, ik is easy. Kan je stoppen in zijn wit, ik is spinnen en op ik als ik grip in naartoe, ik kan Altijd toen was ik aan nou in die stoel. Niemand niet toe kan, die lijkt die gegloe. Nou kom je pik, nou was hij aan die kracht. Dit is eens kom, als ik kom in naartoe, niet het net in die way. Je kan komen, ik heet aan die krachten. Als ik kom, als ik spot in naartoe, ik het net in zijn wit en ik wil het zes. Kila niet game in, voel ik hier realus. Klimmen niet game in, voel ik hier ilus. Die way, je kan komen in naartoe, ik het net. Boeta zoek je op mijn trikkie, van ze is aan te klak. Nou kom ik terug, nou doe niet het zes. Ik sta nou uit die straat, de type die struggle, die way is en kom ik eens hard. Alles zie je mooi zaaien, stop met jou kak als ik spin in naartoe, ik het heel tijd en net. Ik het die 16, 13 beats van zijn wit en nou zie ik als in mijn plak. Als je een zak in een sectie en nou ook mijn dik van hij zaaien, boy, zij is te hard. What's up? Als ik kan nog gaan terugspin. Als je kan er niet vanaf op 16. Als ik kan je gevangen op je roeilig. Gooi je kan schieten in zijn wit in die big seat. Want ze kom je naartoe als het zes gaat. Kan je stoppen zijn wit, ik is easy. Kan je stoppen zijn wit, ik is spannen op ik. Als ik grip in, dan doe ik het echt. Keizer dit, maar je het wel zien, dan kom je niks slijs aan neer, ik was die way en dan kom je niet keizer neer, ik was terug op die blokken, jongens zit ik aan op. Voor die hikers, ik maak het kak, op je status, hij was terug, spanning big naar je